In het najaar beginnen de meeste amfibieën zich gereed te maken voor de winter en zoeken ze een beschutplekje. Dat doet niet alleen de geelbuik-vuurpad, maar ook andere amfibieën. Deze laten zich dan een tijdje niet zien. Ook niet in de poelen die speciaal voor hen zijn bestemd. In zo'n poel was het moeilijk te zien, maar hier zien we duidelijk waarom dat hij de naam heeft, hè? Ja, van het gele. Dus dan kun je echt zien dat het geelbuikvuurpad heet. En dat is niet voor niks. Want als hij zich bedreigd voelt, dan krolt hij zijn poten op en zijn achterpoten. En dan zie je die felle kleuren, zie je dan. En dan weet eigenlijk elk beest, oh, daar moet ik vanaf blijven, die is giftig. Ja. Dus het is eigenlijk gewoon beschermen voor zichzelf. Ja, en een bijzonder relief. Ja, hij heeft een prachtig kleurenpatroon. En eigenlijk is het kleurenpatroon ook uniek, dus een soort vingerafdruk van elk beest. Ja. Nu zit hij in een bakje, maar die gaat toch terug, hè? Nee, hij mag dadelijk weer terug. Dit is een echte poel. Hier staat water, hè? Ja, hier staat inderdaad water, regenwater trouwens. Dus ik heb de laarzen niet voor niks meegenomen. Nee, ik maakte er een beetje een grapje van. Zo. Kijk, maar dit is wel een echte poel in die zin, je ziet ook begroeiing, je ziet overal insecten, er vliegen nog libellen. We zitten hier in de groeve, het is hier heet, dat hebben we inmiddels ook ervaren. En de geelbuik-vuurpad zien we Zit hier ook, maar dit is wel veel soortenrijker. En deze poel is ook nog extra bijzonder omdat hier kamsalamander in zit. We hebben het over padden gehad, we hebben ook nog kikkers in die groep en salamanders. Nou, de pad, om daar maar even voor terug te geven, we hebben die stenen heb ik al iets over verteld, daar zit die vroedmeesterpad ook in. En dat is ook echt een Zuid-Limburgse soort. En die poel maakt het heel divers, hier kunnen heel veel soorten van profiteren. Ja, maar dit is geen diepe poel, volgens mij ligt daarachter een andere Daar hebben we nog een diepe poel. En die is dieper? Die is dieper. Lopen we maar hier zo doorheen doen. We zien hier eigenlijk ook een larve liggen, die ga ik toch even pakken. Hij is dood. Een larve van een geelbuikvuurpad. Dat denk ik. En waarom is hij dood? Ja, in de natuur is het seks, eten of gegeten worden. Deze is niet meer te redden, je kon er niet meer ingrijpen. Maar wat als hier niet wordt ingegrepen door jullie? Ja, hier wil ik niet ingrijpen, maar als wij hier niks zouden doen, ja, dan is het in no time allemaal bos. En dan zijn juist allemaal deze bijzondere soorten zijn dan gewoon weg. Daarom moeten we hier wel beheren. Daarom lopen hier paarden, hier lopen geiten, hier wordt gewoon de poel beheerd. Hier maken we plekken voor de geelbuik. Ja. Dus daarom doen we dat. We gaan het najaar in, dus we zien weinig bijvoorbeeld kamsalamanders die we misschien graag hadden willen zien. Hoe weten jullie nou hoeveel salamanders er hier zitten? Ja, dat is een goeie. Daar hebben we eigenlijk inderdaad bijvoorbeeld zo'n fuik voor. Die zetten we in het water en dan zwemmen die salamanders erin. En dan weten wij welke soorten erin zitten. Er zijn meerdere soorten salamanders. Dan kun je ook iets zeggen over hoeveel erin zitten. Ja. Maar of er 12 of 15... nu in te gooien? Nee, dat heeft geen zin, want het salamanderseizoen is echt voorbij. Dat is iets voor het voorjaar. Ja goed, en ik zou jullie hartstikke uit willen nodigen om in het voorjaar weer te komen. Want dan gaan we dit inzetten en dan zien we salamanders.